school zijn de meester en de stagiaire op elkaar verliefd. In de ochtend komen ze samen aan op de scooter. Was het gisteren leuk bij de meester? Ja, dat weet ik. Ik vond het ook leuk. Die juf en die meester, die zijn alleen maar met elkaar bezig. Ze zien ons niet eens. Ja, kijk, daar komen kijk, ze. Kijk, daar komen ze. Oh nee, hè. Hallo, jullie meester. Hi. Hallo, meester. Hallo, meester. Nee, jij. Ze zien ons helemaal niet staan. Ja, gisteren zagen ze mij ook niet. Ja. Kijk, ik heb wat voor je. Oh, wat lief ben je, lieve. Hey, we moeten nog les geven. Oh ja, de kinderen, laat ze maar binnenkomen. Kinderen, kom maar, we moeten jullie les geven. Gênant zeg. Ik heb eigenlijk niet zo heel veel zin, maar ik moet jullie nog les geven. Dus ik heb een paar moeilijke sommen op het bord geschreven. Dit zijn gewoon groep 2 sommen. Hier leren we helemaal niks van. Echt, hè? Hij zit er helemaal niet met de koor bij. Hij kijkt alleen maar naar juf Deria. Ja, dat is echt waar. Baby, it's really amazing when I go through without you. Nee! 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 Naast dat de meester de verkeerde lessen gaf, mochten ze stagiairen ook gewoon in de klas bellen met vriendinnen. We zijn nog gisteren naar de bioscoop geweest en hebben we nog een hartje gegeven vanochtend. Ja, en ik ben echt zo verliefd. Ja, echt. We zitten alleen maar echt op gewoon. We kunnen het kijken. Ja, nergens. Oh, het is gelukkig pauze. Ga maar wat voor jezelf doen. In de pauze vertelde de meester zijn stagiairen dat hij problemen had met de namen van de kinderen. De naam van de kinderen van de klas vind ik zo moeilijk te onthouden. Ja, dat komt omdat je met je hoofd ergens anders zit. Ja, dat klopt. Bij jou natuurlijk. Maar we kunnen hen toch nog wel bijnamen geven? We kunnen ook in een privé-speel te kijken om te kijken wat voor bijnamen we hun kunnen geven. Oh, ik heb nu al een. In de privéspullen van de kinderen gingen de leerkrachten nu snuffelen om zo passende bijnamen te vinden. En deze jongen kunnen we een mooi Brillie noemen. De volgende dag waren de kinderen niet blij omdat ze hadden gezien dat er in hun privéspullen was gesnuffeld. Maar de meester en stagiaire leken daar niet mee te zitten. We hebben al wat spulletjes om jullie te herkennen. En we gaan ze nu uitdelen om jullie namen te herkennen. Ja. Voor de kinderen was het nu genoeg. Na school kwam iedereen bij elkaar om over de situatie te praten. Ik vind het wel oké als de meester en juf op elkaar zijn, maar ik vind het niet oké als ze ons zo behandelen. Ze geven me niet eens mijn eigen naam, ze geven me gewoon bijnamen. Wie weet hoeveel kinderrechten de juf en de meester wel schenden? Ik denk dat er wel 4 zijn. Recht op mijn eigen naam is er een. Ze hebben gewoon in ons dagboek gelezen, recht op privacy. Recht op privacy, recht op privacy. Ze hebben niet eens heel veel respect voor ons. Ja! Ja! Respect! Jullie allemaal gelijk. We hebben recht om onze eigen mening te geven. Dus daarom gaan we, denk ik dat we gaan demonstreren. Hé hey jongens, kijk eens wat we gemaakt hebben. Dat is om mee te protesteren. Oh, die zijn echt goed. Ja, super! Ja, dat kunnen we breken. De kinderen hadden nu een actie voorbereid. Misschien hebben jullie wel gelijk. De meester gaf toe dat hij misschien iets te veel aandacht aan de stagiaire had gegeven. Maar de stagiaire wilde ook iets belangrijks vertellen. Vandaag is de laatste dag van mijn stage. Ik ga naar een heel ver land en ga daar stage doen. Ik ga naar die stad. En ik ga daar kindertjes les geven.
Maar we kunnen elkaar nog schrijven. Nee. De meester was een paar weken erg verdrietig, maar nam uiteindelijk een wijs besluit. Ik moet weer verder gaan, ik kan niet blijven treuren. Oké, kinderen, we gaan een mooi schooljaar van maken, alles gaat nu veranderen. En zo kregen de kinderen hun eigen naam terug en werden nu ook met respect behandeld.